I'm able to make games that are personalized for each player based on their preferences. Ik gong naar een koekjesgame en ik ben Jere. Ik ben gong van een cookie game. God, horror game? Amazing. Welkom bij een nieuwe video, jongens. Welkom bij deze video. Bij Gear Hewitt. Met hele leuke Roblox games, Speedy. Ik ga hier het station. Die wil wel heel apart. Maar wij beginnen maar lekker varen, jongens. Ja, maar like. Weet ik veel, was maar rust. Yeah! Dit komt wel goed. Komt dit goed? Ja, dit komt goed, jongens. Eerste game die we beginnen van. De ideal game. De ideal game. En ik weet net wat het is. Dus wij gaan lekker beginnen. Dat is echt ook leuk. Dus we beginnen zin in hoe het is. Semitos, wat een mooie intro! Loading assets. Oh, het is aan het laden. Oh nee. User, sappig koekje. The ideal game. Roodelijk start. Oh nee. Muziekje is wel echt heel leuk, jongens. Muziekje. The ideal game. Nieuw chapter, chapters donate. We gaan een nieuwe game starten. Hey! Oh, je ziet het krijgt net, maar je ziet het hey. I'm a friendly AM Nigel. Hoi Nigel. I'm able to make games that are personalized for each player based on their preferences. Oh nee. No need to answer any surveys. I've already analyzed your recent played games. Yeah, horror games. So, based on that data, I better determine that your preference genre is. Ja, wat is mijn preference genre? Error. Idle klikken. Waarom hebben we idle klikken? Oh nee. Nigel super duper cookie klikker. Hello. I am Ripu. If you need any help with the game, I'll be happy to assist. Okay. What's that? You have no clue what's going on. Nee, ik heb sowieso geen clue what is going on. Neither do I. Dank je. Mag ik koekjes klikken? Ik wil koekjes. 10 cookies every second. 10 koekjes. You need 100 cookies to get this. Oké, jongens. Ik wil 100 koekjes klikken. Dit is bezigheidstherapie, jongens. 100 koekjes. 100 koekjes. Purchased. Yeah! Krijg meer koekjes. Hide. You cannot hide. Thanks. Ben ik jou hier opsluiten? By the way. Exit the servers. Bijvoorbeeld dit. You need... Exit the servers. Great by Nigel. If you see these, cookies are baked by Nigel. Fish breeding by Nigel. Stay right here. Played by Nigel. I'm pulling you out of producer Nigel. Director Nigel. Actor Nigel. Based on the book by Nigel. Dus, wat? Good right by Nigel. Goed bezig, Nigel. Nigel by Nigel. I'm here to help. God by Nigel. Production design Nigel. Script supervisor Nigel. Hair and makeup. Brace yourself. Thanks, man. Ik gong naar een cookie game. Ik gong naar een koekjesgame. Ik gong naar een koekjesgame en ik ben Jere. Chapter 1, Alpha. Oké, go. Fauna. Fauna, mag ik je heen? Chapter 1, Alpha. Flora, fauna. Help. Hallo? Ik wil koekjes klikken. Kan ik koekjes klikken? Ik in koekjes. Flora, fauna, flora. Oké, dat is de code. Ik geef heen. Flora, fauna, flora. Het is wel echt een... Oké, flora. Fauna. Flora. Yes! Woo! The ideal game. Instance 4458, 456. Oh, er is één doorriepen.
Oké. Wauw, wat een mooie tunnel, jongens. Wat een mooie... Do not resist. I will not resist. You will not resist. Oh, dit is het meest random speeltje wat ik ooit heb... Cookie. Ik wil de koekjes. Nee, mag ik niet hinnen? Je mag ik niet hinnen? Oh, ik moet de Human Resources Room. Oké. Yes! Mag we hierin? Nee. Mag we hierin? Nee. We mogen je net in. Gavin! Oh, je mag wel in. Oké. Cancelled Callisto. Callisto mag we net in. Dat is de exit. Mag je de exit, hè? Doei. Yes, ik ken eruit. Maar eruit. Dit is een mooie cookie game. Get eruit. Doei. Take the tablet. Nou. Ik heb de tablet. Ik heb de tablet. En nou? Ik heb een dier. Doei. Hallo? On this side of the void. There's only the pure. There's only pure what? And the filth. The filth are not needed here. My job is to deal the filth. Wat is filth? Ik heb geen idee. Ik ben te blond hiervoor. Make the world clean. Oké. Dat ging ik dwan. Dat is wel een cool pakje, jongen. You have filth in the code. Oké. You have just a piece of road coding. I take care of that. Ja, maar ik zie het in een koekjesgame. En ik ben nou in die hygiëne. Ik kom van een koekjesgame door chapter 2 van de game. Hey, fan! Sup! Huh? Huh? Is kun je jou de podcast... Huh? Wat? Huh? I like Parker, so I got this. Wacht, hè? Yeah, about that. Wacht hem. Hè? Wat? Hè? I got pulled from the service somehow. Dit is echt raar. Dit is Fan. Fan doet elke keer mooi. Nou is hij dat hij keer echt mooi, dan doet hij mooi. Oh, wat? Everything seems the same. Me too. Who's going in first? Doei! Oh, Fan? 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 Ik weet dat Fan alleen nog een robot hier in de game is. Maar, ik vind het nou wel een beetje eng. Doei, Fan. Oké. Doei, Fan. Fan liep mij weer achter. Dit is net mijn bedoeling. Ben je een cult belonen? De fancult? Hey. Hallo. Hallo. You're lucky we found you. Ja, maar... Nee! Sorry about your friend. Ja, Fan! Net wel, Fan! As you know, this game is not a game at all. Ja, maar... Wat? In fact, it's a playground for some lunatic. Ja, maar... I won't waste your time any further. Oh, nee. Sappig Cookie is my name. Well, is the... Oh, the meaning. We will try to help you as much as we can. We hacked your client. We can see through your eyes. Ja, maar nee. Ja, maar... We look forward to see what you discover. Your job is terminated, Nigel. Good luck. Oh, oké. Oké, doei. Hey, Fan! Sup, makker? Oh, hey. Hey, Fan. Hey, Fan. I figured take a little break for a minute. Okay, Fan. Nice. Just to relax a bit. Like a fan. Did you find anything good? Yeah, I know I did. Oh. Well, I was in that hole. Ja, dat voelt dus. Dat is wel echt een sexy zonnebril op, Fan. I encountered a strange guy. You look bizarre. Oh. I wore something that resembled the cosmos. It was mesmerizing. Oh, nee. Oké. He talked about the racing filter or something. Yeah, boys, delete. Wat is dit? Kind of spook me a bit. Ja, me too, man. Ik dacht, het is een spultje. Leuk, wissel. Does any of that ring a bell? Yes. Oh, no. Oké, dan het. Oh, I thought you would know.
Sorry man, ik moet op yes drukken, maar hij maakt er no van. Anyway, you can go without me. I will catch up. Wait. What? You didn't tell me how you got here. And alright, have fun I guess. See you around then. Waarom ken ik dat meer? Waarom verloor het? Oké, have fun I guess. See you later. Doei fan. Doei fan. Doei. Jump off. Doei. En nou? En nou? Hallo? Hallo? Ben moet ik hinnen? Hallo? Ik moet daar boven hinnen? Oh, wacht. Dat is het. Jongens, ik kan parcouren. Ik ben gong van een cookie game. God! We komen van een cookie game klikker. Naar een horror game. One hit and you will be dead. Oh nee, oké. Dan ga ik maar die. Ik ging letterlijk van een horror game. Ja. Ik ging letterlijk van een horror game. Nee, van een cookie klikker naar een horror game. Hek, zou dat horror worden? Nee! Ik ren letterlijk gewoon rondjes. Dat is letterlijk alles nou wat ik doe. Stop running around. Nee. Daar zit wel eigenlijk. Shitty hoor. Tja, gewoon draven tussen de spikes door. Hoe makkelijk is dat? Ik draaf gewoon letterlijk roetjes. Hoi. Can we just stop for a second? Okay, sure. Ik vind het helemaal prima. If I wanted to kill you, then I would have made the spikes and fireballs more accurate. Oké, ja, dat is op zich wel een beetje weer. Maar alsnog. But there is no point in killing you. Is there? Nee. Ik wil ook net D1 speelt hij. You will just respawn. Ja, dat is ik weer. Ik ben te sa. Again and again. Ja, helaas wel. Dat heet het speeltje van Roblox. Until you find some way of defeating me. Yep. Any minute now, he will find out I broke the rules. And then reprogrammed me again. Oh nee. Oh nee, maar als ik denk, wat dan? I just want to be free from this prison. Oh, dan wil ik vrij wezen. We gaan voor de cookie game klikken, ja. Nou dit. One way or another. Another. Ja, weet ik niet. What do you say? You and I break out of here? Oké, prima. Ik vind het prima. Oh, joh, is net boeren. The ideal game. Chapter 3 in development. Join the group for updates. Ik je helaas. Stoppie. Ja, jongens. Jou met een like. Abonneer op Chill. Zie je hem. De volgende keer, jongens. Doei.